In de oefencampagne van Cambuur gaat het nog net van een leien dakje. Zien tweede klasse Balk waar Mooisem met 4-0 won. En Sneun houdt topklasse Flevoboys Cambuur zelfs op een gelijk spul. Slimmer nog, Flevoboys kwam zelfs vlak voor eerst op 1-0. In de tweede helft wie het dan eindelijk eens een keer een goal van Cambuur. Marco van der Heijden, oerkomer van Flevoboys, die de liekmaker op het boord zet. Al met al een teleurstellend resultaat van de Ljouwerters. Ik had eigenlijk verwacht dat wij hier een dikke overwinning zouden gaan neerzetten. Ik heb op training ervaren dat het niveauverschil gewoon groot is. Dat we op een stuk hoger niveau trainen. Dus dat wilde ik eigenlijk vandaag graag met het team laten zien. En ja, dan komt het er met 1-1 zeker niet uit. Ja, natuurlijk is het teleurstellend. Maar het is wel, ik denk dat het voor ons goed is dat dit gebeurt. Dat we, het ging even voor de win, maar als je in het ploegje werd natuurlijk net om gaat. Ik denk dat het is even voor de supporters zo vervelend en terecht dat ze even loop binnen erom. Ja, dat is geen enkel probleem, dat jij erbij. Maar dit is voor ons wel even goed. Wat vooral te denken joeg is dat het de main kansen creëren waren. In de eerste helft slagen dat uit en terug, maar daarna wie het net om te zien. Nou, ik denk dat we de eerste helft 100% kans hadden. Als dat even monteert, dan krijgen we kans op kans. Dus daar maken we het zelf moeilijk. Dus dit is een bewuste keuze op keuze, omdat we het aan niks samen niet ertussen terug krijgen. Maar dat is gewoon lessen spelen voor ons. En als we dan wat compact spelen, want eigenlijk hun die kans aan. Daarvoor een keer een miscommunicatie tussen de keeper en een van uw centrale verdedigers. En dan komt op het moment weer een miscommunicatie, we geven die goal erin. En daarna een vrije trap, we hebben het net goed door. Voor de rest had ze eigenlijk weinig echte kans aan. En wij hadden toch. Ja, als de laatste bal van Mark die had het hier niet in de eigen zitten, dus die moet er gewoon binnenkoppen. Maar voor u is een hartstikke goede wedstrijd, hoe het net mat. Dat er nog een protobarre mat is wel duidelijk. Terug de verjonging in het overtal had het tijd nodig. Maar Dijkstra, liekers Martijn Barto, oerkomer van topklasser Harkemasse Boys, en de al jeder neemde Marco van der Heijden van Flevoboys ervaren betellen voetbal als een oorniveau. Ja, het verschil is zeker groot. Er wordt gespeeld in een veel betere veldbezetting, het tempo ligt een stuk hoger. Dus ja, met positiespel en paas en trap is dat wel een beetje aanklampen gewoon. Dus, maar ja, ik denk dat ik daar ook heel veel van kan leren als je dat elke dag doet. Elke dag moet je trainen hier, dus dan kan het alleen maar beter worden. Er worden gewoon andere dingen van je gevraagd en het tempo is gewoon ja, een paar telletjes hoger, zeg maar. En ja, bevalt me wel heel goed, maar ja, het is wel een overgang inderdaad. En, ja, deze voorbereiding is daar om zo snel mogelijk het niveau op te pakken. Voor Martijn Barto luidt het justisch oors. Hij die al ervaring op bij Helmond Sport en RKC. En speelde Sneun de hele wedstrijd. Scoorde al maar regelmatig in de oefencampagne van Cambuur. Vaak sloeg hij nu al op een basisplek in de spits. En dat zou dan ten koste gaan van Mark de Vries. Daar heb ik geen idee van. Mark de Vries is een prima kerel. En ik denk dat we heel veel aan elkaar hebben. Want nou ja, ik heb zelf, als ik voor mezelf spreek, 4 jaar heel weinig tot geen concurrentie gehad. En daar word ik alleen maar sterker van. En we praten veel op de training, en net als met alle andere spelers. We zitten nog in de voorbereiding. Het team dat switcht heel veel van posities. Dus ja, het is nog even zoeken. Maar ja, ik ga er alles aan doen om te spelen. En ik denk Mark ook. En dan zien we uiteindelijk wel wie er gaat spelen. Maar Dijkstra is verdedigender. En misschien wel de beëerde opvolger van Leon Hezen die het zwier op de begrutting van Cambuur drukt. Maar het krijgt een soort speelminuten. En als er voor Hezen nog een transfer in zit, zou hij vaak zo op een basisplek denken mooien. Ja, nou ja, dat is gewoon heel gek om te zeggen. Ik bedoel, Leon is gewoon nu een teamgenoot. En ja, als het zo doorgaat, blijft hij ook gewoon. En het is een fantastische jongen. Dus ja, wat de club met hem wil, dat is aan de club. En ja, daar heb ik verder geen invloed op. Van de technische staf is er in elk geval nog een protowerk onder de winkel. Om dit jonge Albertal op de rails te krijgen. Ik heb me eens bevallen en opstaan. Wij zijn straks in de competitie een keer, en dan krijgen we een keer een knetter. Nou, maar we zullen ook nog hulp op de wedstrijd winnen. En als we met die knetter, dat we dan de kappen goed bijhouden, dan leren we ervan. En dan pakken we een heel goed seizoen. Dus ik denk, er zit voetbal in, dus dat is juist. En als er wat meer ruimte krijgt op het veld, dan is het voor ons hartstikke gunstig. Ja, dit is gewoon moeilijk spelen en dan mag ik leren.